Dit is de nieuwe oprit van de A73. Pas geopend voor verkeer en dus is het nog even wennen. Want komende over de N293 vanuit de Roerstreek richting Remun of vanaf de A73 afrit vanuit het zuiden moet het meeste verkeer niet de snelweg op, maar richting de Koninginnelaan en de Wieroossingel. Wieveel mensen zullen hier al de verkeerde rijbaan hebben gekozen? Veel denken veel, want in het kwartiertje dat veruittrok om deze beelden te maken, waren de automobilisten die op het laatste moment van baan wisselden al niet meer te tellen. De bestuurder van de blauwe Volkswagen zoog het net op tijd om nog te kunnen invoegen. En deze bestuurder van de groene bestelbus moet natuurlijk de A73 op. Oh nee, toch niet. Op het bord staat het toch duidelijk aangegeven, rechtsaf ga je de snelweg op. Hoe zit dan toch het probleem? Deze bestuurder was nog op tijd. Maar als het drukker is, dan gaat dat niet. Voor de blauwe Volkswagen zit er niks anders op dan te wachten totdat het recht doorgaande verkeer voorbij is. Je zou zeggen, dus wachten totdat het echt misgaat. Maar dat is al gebeurd. Dinsdagmiddag raakte een bestuurster gewond nadat ze rechtsaf wilde slaan, maar zich op het laatste moment bedacht en er een boetsing ontsting. Meestal gaat het goed. Het lijkt erop dat men het doorgaande verkeer de snelweg op wil hebben. Maar als ze daar net vanaf komt, uit de andere richting, is dat natuurlijk niet logisch. Op het laatste moment toch nog de A73 op, dat kan natuurlijk ook nog. Is het de macht der gewoonte? Veel wachten het af. Je zit in ieder geval weer gewaarschuwd.